denk dat het wel gaat. Ik vind het volledig onduidelijk allemaal, zeg. Oh, daar is een startding. Ja.
ja. Ah ja, dan zijn we ook nog weg naar huis hoor, weer op die kant. Dan moest nog gauw Ferien varen, ja, die Ferien. Ah, Kradenhaus, dat Kradenhaus.
Ja, dit gaat fout, denk ik. Ja, maar ik denk, Bert, volgens mijn navigatie moeten we daar ook heen. Oh ja? Dat zeggen hun allemaal. Ja, dat heb ik een klein lusje. Er zijn wel heel veel die het doen in ieder Ja, geval. ja, daarom. Dus, Er zijn toch schapen. Ja, jij mag die kant op. Nee. ik heb het bij een mooi. Ja, bij mij wel hoor. Bij mij moet je rechtsaf. Ja, dat zegt niks. Misschien goed er dan wel veranderd.